Mijn naam is Jaap Slof, ik werk bij de DOV en we zijn hier vandaag op de open dag van Korverschie en Maarten Burgmans, eigenlijk de familiemaatschap van Schie Burgmans. En zoals jullie kunnen zien is het hier een drukte van belang. Het is een compleet nieuw bedrijf. Het is een voormalig akkerbouwbedrijf waar in 2005 een aardappelbewaarplaats is gebouwd en vorig jaar een nieuwe rundveestal is gerealiseerd. De opzet van dit bedrijf is toch redelijk bijzonder. De bedoeling is om hier een 300 koeien te gaan melken. En dat willen ze met twee man rond kunnen zetten. Dus we hebben gekozen voor veel automatisering. Vier melkrobots melken de koeien en een automatisch voersysteem voert de koeien 8 keer per dag. Dat vraagt gelukkig weinig arbeid, voeren kost een kwartiertje. Daarnaast hebben we veel aandacht besteed aan koerouting, aan looplijnen van koeien en het gemak om koeien te kunnen behandelen en kunnen separeren. De uitgangspunt daarbij is dat één man al het werk moet kunnen doen. Alle koeien moet kunnen behandelen en weer terug moet kunnen krijgen in de groep. Daarvoor hebben we in het middengedeelte nogal wat aandacht besteed aan looproutes die dan benut kunnen worden. Daarnaast hebben we veel aandacht besteed aan koecomfort. Met als doel om de levensduur van de koeien op peil te houden. Het automatisch melken is er gekozen voor de Laval-robots. En met name omdat de Laval een systeem heeft wat heet Feed First, waarbij de koeien eerst naar het voerhek gaan door separatiepoortjes en vanuit het voerhek zich melden bij de robot. Daar herkend worden in de selectiepoort, dan of gemolken worden of terug kunnen naar de lichtboxen. Het voordeel van dat systeem is dat de robot alleen koeien krijgt die echt gemolken moeten worden. Dieren die niet gemolken hoeven te worden, worden naar de boxen toegeleid. Ook daar op die manier kun je ook de melkinterval wat beter in de hand houden als met vrij koeverkeer. Nadeel is daarvan wel weer dat zo vinden sommige mensen dat je ingrijpt in de routing van de koe. Maar de ervaringen op dit bedrijf zijn tot nu toe nog heel erg positief. Ook is hier gekozen voor automatisch voeren. Een aantal voerbunkers, vier voerbunkers, worden iedere dag gevuld. Kost ongeveer een kwartier. En dan worden de verschillende groepen met een voor hun klaargemaakt mengsel 8 keer per dag gevoerd. Voeren kost dus niet of nauwelijks tijd. En dat is een enorme arbeidsbesparing op dit bedrijf. De lichtboxen is gekozen voor een vrij open box. Een wat hogere box dan standaard, 1,25. Met een schuin oplopende achterkant die ervoor zorgt dat de koeien redelijk recht in de box liggen. Een koematras geeft de koeien veel comfort en zorgt er ook voor dat je ze snel en makkelijk schoon kunt maken. Schoonmaken van de boxen neemt je ongeveer een half uurtje per dag in beslag. Een knieboom geeft de koeien de plek en een lint stuurt de koeien aan dat ze op tijd netjes in de box gaan liggen. In het begin moesten de koeien nog wat wennen aan het systeem, maar zoals nu liggen ze er mooi in en gaat het erg goed. In 2005 is begonnen met de bouw van de bewaarplaats. De bewaarplaats kent meerdere cellen, deels geschikt voor losgestort product en deels geschikt voor kisten. Wordt gebruikt voor een eigen akkerbouwtak. Bij het bedrijf is meer dan 100 hectare grond gebonden. Wordt daarnaast ook gebruikt voor de verhuur. Voor de cellen is enorm veel ruimte gemaakt. Dat maakt het mogelijk om de cellen inpandig te laden en te lossen en te sorteren.